de groeten aan mijn vrienden en alle kinderen uit mijn klas. En aan mijn familie. En we doen natuurlijk de groet aan onze oma. Ja. En we doen iedereen de groet uit van TV Oranje. Ik wil graag de groeten doen aan mijn voetbalteam. Onze ouders. Ja. Ik wil de groeten doen aan mijn moeder, mijn vader en mijn neef Karan. En de rest van onze familie. Ja. Ik doe de groeten aan mijn vader, mijn moeder, mijn tante, mijn oom en mijn neefjes en nicht. Ik wil graag de groeten doen aan mijn oma, mijn vader, mijn moeder en mijn broertje. En ik wil iedereen de groeten doen die ik ken. Ik wil de groeten doen aan iedereen die nu gewoon kijkt. Ik doe de groeten aan iedereen die hier is.